A celebration of life, death, and the struggles of our ancestors. Check it out. Let me hear you say, whoa, whoa, yeah, yeah, whoa, whoa, yeah, yeah, whoa, yeah, whoa, yeah, whoa, yeah, whoa, yeah. I am everyday people. Yeah, hey, hey, you see, I am everyday people. See, I was resting at the park, minding my own business as I Helene, nou, jij bent de coördinator van dit hele project dat dit jaar zich afspeelt. En wat vind je van deze eerste voorlichtingsdag? Hoe vind je dat het is gegaan? Ik ben heel blij dat iedereen is gekomen, dus ik heb iedereen kunnen ontmoeten. Alle spelers die meedoen aan het toernooi. De trainers heb ik al, of aan het project bedoel ik. De trainers had ik al ontmoet, 12, of tijdens een trainersbijeenkomst. Die organiseren we elke 2 maanden. Maar ik heb veel positieve reacties gekregen, maar ook wel kritische feedback over dat we het programma misschien iets beter kunnen aanpassen op de behoeften van de deelnemers. Dat zal ik ook zeker meenemen. Vind ik zelf heel belangrijk. Ja, want een groot deel woont al heel lang in Nederland, spreekt al heel goed Nederlands. En een ander groot deel spreekt juist helemaal geen Nederlands. En die vond het weer moeilijk te begrijpen. Daarvoor is deze dag dus echt heel erg geschikt. Omdat we juist nu weten wie doen er precies mee. We hebben alle namen. We weten precies wat voor achtergronden de jongeren op deze manier hebben. Waardoor we daar beter rekening mee kunnen houden. Ja, dus jullie hebben juist heel veel geleerd van deze dag voor de volgende keren. Ja, het is echt een soort pilotdag. Waardoor we dit allemaal mee kunnen nemen. Heel positief. Dat is juist weer heel goed. Daar wil ik het met jullie over hebben. Van, ja, waarom ga je eigenlijk sporten? En willen jullie ook blijven sporten? Want ik heb gehoord, jullie zijn nu allemaal aan het zaalvoetballen. Maar wil je dat ook blijven doen? En ja, wat vindt de Nederlandse overheid? Nou, de Nederlandse overheid, gemeente Amsterdam, ik ben onderdeel van die Nederlandse overheid. Wat vindt die van sport? Nou ja, een beetje over wat is dan een sportvereniging? En waarom word je wel of geen lid van een sportvereniging? Waarom zou je dat doen? Nou, ik weet niet hoe dat korfbal gaat, maar wel weet ik dat korfbal de enige sport is waar meisjes en jongens samen mogen sporten. Zo'n mooie zaal aan geen korfbal? Geen tijd, hoezo? Nog eens proberen. Ja, kan het. Ja. Wanneer ben je hier ingerold? Toen mijn dochter begon met korfballen, is een jaar of 13 geleden. Ja, toen was ze nog zo jong dat ik mee moest naar de trainingsavonden. En ja, dan zit je hier een uur te zitten. En je ziet dat het elke keer dezelfde mensen zijn die daar staan. Dus toen heb ik gezegd van nou, als ik een keer kan helpen. De volgende presentator is meneer Albert de Voogd van het UAF. Mijn naam is Albert de Voogd. Ik vind het heel erg leuk om vandaag iets te komen vertellen aan jullie over studeren in Nederland. Als je VWO doet, dat is de langste opleiding op de middelbare school van 6 jaar, dan word je echt voorbereid op theoretische vakken. Dus heel veel leervakken. En die leervakken die zorgen ervoor dat als je dat diploma haalt, dat je naar de universiteit kan. Dus je hebt eigenlijk 3 hoofdstromen. VMBO, dat gaat naar het MBO, dat is beroepsgericht, daar leer je echt een beroep mee. Bijvoorbeeld automonteur, of kok, of schilder, of timmerman, of metselaar. Je hebt de HAVO, dat richt zich op het hogere beroepsonderwijs. Daarmee kun je vakken gaan uitoefenen als leraar. Dus eigenlijk ook beroepen, maar wel beroepen waar ook heel veel kennis bij komt kijken. Ook beleidsmedewerkers bij de gemeente hebben vaak een HBO-achtergrond. En als je een VWO-opleiding doet, dan ga je naar de universiteit. Ja, en dan word je opgeleid in principe tot onderzoeker, maar heel veel mensen van de universiteit gaan natuurlijk ook andere beroepen uitoefenen. Nou, dit zijn even de voorwaarden. Wat belangrijk is als je cliënt wil worden bij het UAF, is dat je in ieder geval een vluchteling bent. En je hoeft nog geen vergunning te hebben, je mag nog in procedure zijn. Dat vinden we geen probleem, want we willen mensen zo snel mogelijk helpen.
Maar je moet foto maken van deze tag en dan heb je automatisch... Het goed al zei, helpen we niet alleen bij studie, maar ook bij voorbereiding op studie. En daar mogen mensen 2,5 jaar mee bezig zijn. En dat ondersteunen ook taalonderwijs. Als je bij ons cliënt wil worden, dan moet je Engels spreken of Frans of Nederlands. Dat is natuurlijk helemaal mooi als je al Nederlands spreekt. Maar vanuit die situatie kunnen wij mensen gaan helpen bij het leren van de Nederlandse taal, zodat je ook daarna een studie kunt gaan doen. Wat is je naam? Eindhoven. En voor welke stad speel je? Eindhoven. Zijn er ook een paar jongens bij die nog maar net in Nederland zijn? Of is eigenlijk bijna iedereen al heel lang? Nee. We hebben een paar jongens die pas die wonen een paar jaren. En we hebben ook jongens die pas zijn verhuisd vanuit Somalië of vanuit een ander land, ik weet niet. Maar ja, we hebben verschillende. En die helpen jullie dan hier in Nederland met alles regelen, alles doen? Zeg maar mensen die ervaring hebben, zeg maar, die mensen die langer wonen, die helpen gewoon de mensen die pas komende zijn. Zeg maar. Wat is jouw naam? Ik woon Bashir. En voor welke stad speel je? Dorpen. En eigenlijk is mijn eerste vraag, hoe zie jij dit project? Wallaahi waxaan u aragnaa wax aad qiimo u leh oo mar walba loo baahan yahay in dhalinyarada sidaan oo kale iskugu keeno wacyigelin loo sameeyo loo sheego waxay xaq u leeyihiin waxaysan xaq u lahayn. Hij vindt het een heel belangrijk project. Hij is met een toegevoegde waarde. En om jongeren zeg maar, hier bij elkaar te brengen, om te weten wat hier gaande is, wat je recht op hebt en wat je niet recht op hebt. Run ahaantii wax badan aan ka faa'iidnay maaragtay mar walbana waxaa muhiim maaragtay in dhalinyarada la wacyigeliyo si maaragtay mar walba u dhiiradaan maaragtay in waxyaalaha xumaanta ay ka fogaadaan maaragtay waxyaalaha wanaaggiisa u sameeyaan oo footballka dhinaca footballka mar walba maaragtay in laga wacyigeliyo si mar walba isku soo dhex galaan mar walba isku caawiyaan xaafad oo kale la iskugu baxo yacni waxyaalo badan aan ka faa'iido maaragtay oo dhinaca wanaagga ah. Het bedraagt een heel belangrijke bijdrage, vooral de sportactiviteit. Het stimuleert de jongeren vooral elkaar te ontmoeten om heel leuke dingen te doen en het belemmert om in het verkeerde pad of iets verkeerds te gaan doen. Mocht je rondhangen of wat dan ook. Hoe lang ben je in Nederland nu? Bijna 2 jaar. En helpt dus deze informatie over sport, over onderwijs, over het rechtssysteem. Het is allemaal heel algemeen, heel kort natuurlijk. Helpt het jou om toch verder je weg te vinden hier? Si fiican waxaan rajeynayaa sideedaba nin sportiiva ahay oo nin sporti in muddo ku dhex jira ahay hobbigayga aan ahay sportina waxaa wadi kara nin jecel ama nin sport in badan ku dhex jiro maaha sportiga qof aan jecleen ama aan wadi kara bedeli karo. Hij is een erg fanatieke sporter, hij houdt van voetbal, dus eigenlijk hij zei van dat is mijn hobby en daarnaast hou ik ook van. Dus ja, waarom zou ik dan stoppen? Dus blijf doorgaan. There she go, doing a thing. How you feeling, my lady? Getting tipsy, drinking what you like. You make another go crazy if he ain't got you right by your side. And you can make him go lazy without you. Don't have to settle for. You don't have to settle for someone that ain't fly like you. I ain't nobody without you. I'd be feeling the same. And I really wanna get started touching you all up and everywhere. Girl, I really love what you do. Without you, I'd have to settle. Van deze toernooi wat Heerde heeft georganiseerd? Ik vind het een goed initiatief. Ik vind het altijd wel leuk als Somalische mensen bij elkaar komen om elkaar beter te leren kennen. En ja, voetbal is een familiesport, zeg maar. Ik zie hier zeg maar, alle leeftijdsgenoten, zeg maar, mensen van oude leeftijd, van jonge leeftijd. En ja, ik vind het een goed initiatief. Ik zie elk jaar weer nieuwe mensen en dat is goed. To share sweet blackness, oneness, be there. So much
let them know they're missing out. Sing again. It's for all the love and the life took away. Don't forget we were born and trade. Ripped from the land. Ik ben ook deels een trainer en ik hou me bezig met opvoeden en vaderschap, dus vaderbetrokkenheid bij de opvoeding. En daarnaast ben ik ook docent HBO, ik geef pedagogieklessen. Ik ben Anis Abdi, ik kom uit Venray en ik ben trainer van Venray. En mijn hobby is sport. En ik probeer de jongens allemaal samen trainen te geven aan. Ik ben bezig in 6 jaar in Venray. Ik ben Abdelatif Islam Hassan. Ik kom uit Horen. Ik ben hondencoach. Abdallah Mishal. Ik kom uit Zandam. Ja, ik ben nu student, maar toen ik in Somalië was, ik was bezig met de jongeren. Toen ik volg zo hier ook. Ik ben Abdelrazak. Ik kom uit in Utrecht. I'm very happy I'm very happy to come this Amsterdam and to learn something about learning coaching. I would like to know how is the coaching, how to train in the field mention of youngers, and we would like to get advantage today. And I'm very happy to come and to participate for this. And I will expecting to get more experience for the sake of training, and that's all. And today I'm very happy. Trainen, groepstrainen is eigenlijk wat belangrijk is dat je die ervaring van verschillende mensen probeert te bundelen. Dat is eigenlijk een trainen. Een trainen is niet dat ik de hele dag theorie ga geven van zo en zo. Want ik weet, uit ook verschillende onderzoeken is gebleken, dat als ik alleen maar praat, alleen maar zend en jullie luisteren, hebben jullie 10% neem je mee wat ik zeg. Maar als je door ervaringen en door eigen ook ervaringen ook dingen doet, dan neem je bijna 80% mee. Dus dat is eigenlijk waarom die groepstrainingen. Dus we willen van elkaar leren. Jij geeft natuurlijk die leiding, die sturing, maar waar jij veel van leert is eigenlijk de groeps, de interactie tussen de groepen. Als jongeren boven jou zijn en jij onder, dan is het echt een probleem. Dan kan je niks aan doen. Ja. Dus daarom moet je in die communicatie, maar ook omgaan, moet je altijd boven kunnen staan. Want jij bent die leider. Ja. Jij bent die coach. En natuurlijk op gelijkwaardige manier. Maar iemand moet sturen. Of niet? Kijk, we zijn hier gelijkwaardig, toch? We zijn hier gelijkwaardig. Iedereen is hetzelfde. Maar er moet wel iemand zijn hier die gewoon die sturing moet geven. Anders kunnen we nergens heen. En dat is ook met jongeren. Wat is de positie van mij in het geheel? Wat is mijn positie daar? Sta ik boven of sta ik onder? Zijn ze tegen mij of zijn ze samen met mij? Ik heet Mohammed Abdelkader Issa. Ik ben Mustafa Ali Afakame. En zou je iets kunnen vertellen over je dagelijkse bezigheden, je dagelijkse leven, zeg maar, wat je doet en zo? Ja, op dit moment ik doe op school. Ik doe BBL. Dat betekent BBL dat je gewoon 2 dagen naar de school gaat, 3 dagen naar stage. Ik studeer op dit moment magazine manager. Ja, verder als je tijd hebt, zaterdag of zo, meestal, ik speel hier heel af en toe. Dagelijkse leven doe ik school. Ik ben nu klaar met mijn opleiding. Ik wacht voor logistiek teamleider. Dat is niveau 3. En
Mijn dagelijkse leven is op dit moment werk eigenlijk. En waar werk je? En wat voor soorten werk? Het zeg maar magazijnwerk. Ik werk bij Ambaflex. Ja, daar doen we zeg maar laden en lossen en vrachtwagens laden, dat soort dingen zeg maar. En wanneer ben je naar Nederland gekomen? Ik denk ik was 2005 of zo, zoiets is gekomen in Nederland. 2001. En voordat je naar Nederland kwam, hè? Hoe was je leven in Somalië? Het was wel goed, want ik had alles wat ik wou. Alleen was een beetje oorlog en zo. Daarom zijn we hierheen gekomen. Maar ik had voor de rest eigenlijk goed. Prima. Het is weerbaarheid door de sport. Wat betekent dat voor jou? Ja, dat betekent heel veel voor de jongens zeg maar. Omdat ze daar veel van kunnen leren. Je komt bij elkaar, je zit op je eigen cultuur zeg maar. Dus daar leer je wel heel veel van, ja. Ja, eigenlijk heel veel, omdat het is belangrijk. Je hebt ook mensen die daar kennis van hebben. En zo doe je ook zelf weer kennis op. En ja, het is een goede ervaring. Hoe lang ben je in Nederland? Bijna 3 jaar. 3,5. Bijna 2 jaar. 3 jaar. 4 jaar. 4 jaar. In Brooklyn. In Brooklyn? Ja, ja. Ik doe een mbo-opleiding ICT, niveau 2. Ja, ik ga nu proberen mbo niveau 1. We gaan in ieder geval over weerbaarheid. We gaan over een aantal begrippen, aantal woorden. Bijvoorbeeld ruzie, wat betekent, boosheid, negatief, invloeden, teleurstelling en tegenvallende prestaties. Kan je een voorbeeld geven of kan je een verhaal vertellen, een situatie vertellen van wanneer jij ruzie had? Ik heb één keer gezien. Ja? Vroeger ik vond asielzoeker. Okay. Daarna asielzoeker, de mensen wonen in de één huis, 7 mensen zo. Dan sommige mensen slapen, sommige mensen kijken tv. Ja. Dan ik ga slapen af en af. Dan iemand kijken tv. De volume helemaal hard. Daarna ik ben niet slapen, ik ben wekken. Dan ik kom de iemand zitten woonkamer. Daarna ik zeg ik ga slapen. Jullie, de mensen van in de huis, alles slapen. Dan misschien kun jij een beetje zachter tv. Ja. Oké, voordat ik verder ga, ja? Je praat echt heel goed Nederlands. Voor 3 jaar. Echt een beetje. Ja, voor 3 jaar. Voor 3 jaar echt heel goed. Ja. En het tweede van, wat was die emotie erbij? Hoe voel je je bij? Toen je ruzie had? Ik had ruzie maken. Dan de andere man, hij is gedronken, veel gedronken, de bier. Dan hij is slaapt met mij. Dan ik ga terug in de man. Ja. Dan andere mensen van het huis, alles komt met mij of met mij. Dan hij spraat met de andere man. Ja. Dan een jongen hij peelt met de sommige mensen veiligheid van de asielzoeker. Dan de security komt met de huis. Oké, duidelijk. Als docent kan je 2 dingen doen. Stel voor dat iedereen praat met elkaar. Gewoon, ik geef les en iedereen praat. Geen aandacht. Ik krijg geen aandacht. Ja. Ik kan 2 dingen doen. Ik kan boos worden. Nu ophouden. Ophouden. Maar ik zeg hier ophouden, gaan ze weer praten. Ik zeg tegen hun ophouden, dan gaan ze weer praten. Dus kan je nooit, dan zit je echt boven, dan zit je onder, en dus dat zit er boven. Hoe moet je doen? Een tactiek. Ze praten. Even rusten. En kijken. Echt kijken. Aankijken gewoon. En dan zie je dat iedereen echt stil wordt. Dat is echt uit ervaring, hè?
slow. I'm not gonna rush the stroll, so she can get a sensual seduction. So I can get a sensual seduction. So we can get a sensual seduction. Sensual seduction. She might be with him, but she's thinking about me. We don't go to the mall, we don't go out to eat. All that we ever do is play in the sheets. Smoke us a cigarette. شكور حالنا اللي هذا أمس دام بدي كناي برنامج كان ما تاسوونه من السودان ولا شيء هيدا سعودي عرسي أنا جرّو كيجا أما شغال عن برنامج كان كله يعني هو تريني كان هذا تنسوقه ما عندي حراسة نوري وسوق هذا التم إن دادي هي ومعلومات كي الاستعمال لنا مركز سعودي يعني وحنقول مرسينا يورتس برشة ينوقف يوم مقعي واحد يراد مولد حرسية وحنا هاي أرضي إلكترومونتور شكرا عبد الله محمد وهاي لازم تعلات فجر صومال أرضين كوهاي أنتنا ولي أرضين ما يدوري لكن مش كيف فجر لكن هو شغل المسلم magacayga waxaa la Ismaaciil Axmed Bariise xaafad ahaan waxaa deganahay Fiinlo da ahaan waxaa jira 26 Soomaali waqtigan joogo waxa ahay arday waxaan bari jiray dugsiga hoose iyo kan sare aan ka soo baxay magacayga waxaan lahaa Cabdifataax Axmed Cumar waxaan ku noolahay magaaladan Benarais Soomaaliya markii hore waxaa bartay ilaa dugsi dhexe sare intaan markaa mid hadda luqadda ayaa diyaariyaa Mustafa Ahmed Xasan waxaan deganahay Fenray Soomaaliya markaan joogay waxaan dhiganayaa dugsi hoose dhexe iyo sare anigoo dugsiga sare maraya gaaska saddexaad qabtay u dhacday Itoobiyaanka ugu soo galeen sidii aan ku soo cararay halkaan hadda imaadane luqadii aan bartay waa in burqadankii shahaadada soo qaaday shaqo iska galay haddana macnaha weerarka loo saahay waxaan qabto malaha feedback qofku waxa ku dhibsata u sheegaysaa sax laakiin maxaa ugu sheegaysaa qaab wanaagsan oo allada walaalo wixii shalay toona samaysay waa dhibsaday miga dhaafi kartaa iyo marka inta ku imaado kore wareey kaale shalay toona waxa samaynaysa niyo adii maxay ismu dadaan ku dhaw waa kala labo marka dhalinyaradan khaasatan dhalinyarada hadda istaan la odayaasha xagga iska dhig khaasatan dhalinyarada haddii qofka feedback aad siinaysid ama critique aad siinaysid waa isla ilaa iyo xad waa isku mid waa critique iyo feedback inaad qaabka u sheegaysid mar walba ka fiirsatid haddaa qofka wax ka sheegaysidna qofka iyo wixii aad wax ka sheegaysana inaad kala saartid adiga marka wax lagu sheegayana inaad kala mayran kartid oo kala miiran kartid kan mid anfacayo aniga dhisay miya mise mid aniga duminayo aan waxaa jira maaragtay ii sheeg dadka psychology waxay soo qaataan laba arrimood ee isbarbar dhigaan labada arrimoodna waxa weeye dadka iyo deerka dadka iyo xayawaanka waxaa la isweydiiyey in xayawaanka bewussan uu leeyahay deganaansho uu leeyahay haddii uu leeyahayna xayawaan noocmaa ay ka timaadaa dadka iyo xayawaanku waxay ku kala duwan yihiin xayawaanku waxay ku xiriiraan aan ku sheegay daramayaal gooni ah laakiin luqad kuma hadlaan dadka bini'aadamka waxay dheer yihiin xayawaanka in luqadda communicatsiga ay sameeyaan laba qofood ay isku timaado isla wada hadli karto go-aanna ay gaari karto na qofku markuu qalad ka dhacayo waa markuu xanaaqsan yahay qofka markuu xanaaqa heerka gaarsiiyo ma ahan oo keliya inaa u fiiriso hebel waa xanaaqsan yahay laakiin haddii mental uu keenay maaragtay waxyaabo maskaxda ku saabsan ay keeneen waxaa fiican maaragtay way inaa u raadisid haddii ay noqoto daawo in lagu daaweeyo haddii ay noqoto maaragtay lawada hadal lagula wada hadlo now sidii loo qaado maaragtay qof xanaaqiisa ama loo dejiyana system la barto weeye oo ku sheegaya oo maaragtay iskool loo raacdo ama train gooniya waa laga wada fadhiisanaya waa laga wada hadlayaa waxaa la dhahaa hadduu xanaaqaaga yahay xilliga aad joogtid heerka temperka hadduu intaa gaaro isdeji saxaabka voiceka aad ka hadlaysid booska bedel boos kale ka hadal hawo qaado maankaaga deji maskaxdaada deji qofka sidaa ugu soo jeedin lahayd xawaaradaada markaa sidaa ugu soo jeedin lahayd maaragtay si ka duwan usoo jeediya Get slow. I'm not gonna rush the stroll, so she can get a sensual seduction. So I can get a sensual seduction.